Welkom in Marta's atelier. Vandaag wil ik hier deze klaprozen of poppies schilderen. Je woont immers in de Westhoek of je woont er niet. En ik heb deze canvas voorbereid met een extra 2 lagen gesso. Daarop heb ik met acrylverf een heel dunne wassing gezet. En hier en daar heb ik een klaproos aangeduid, de welke ik echt wel in mijn werk wil. Wat ik nu reeds opmerk is natuurlijk dat mijn formaat niet hetzelfde is als hier op de foto. Dus dit is hier veel langgerekter dan de foto, waardoor ik hier meer plaats krijg tussen de bovenrand en de bovenste bloem. Ik had gedacht van dit hier naar boven toe te brengen, maar ik weet niet of dat een goed idee is. Dus ik zal dit hier laten staan en dan ga ik nog beslissen wat ik met die restruimte doe. Wanneer je op losse canvas werkt, dan kan je eventueel hier reeds een stukje afknippen. Wat ik nu niet kan doen, omdat ik op hardboard werk. De foto zelf komt vanuit Pixabay en heeft een landschapsformaat, dus er is hier nog een stuk aan in de originele foto. Dit stukje heb ik eruit gehaald omdat ik het wel een zeer mooie compositie vind. En in deze bloemen hier laat ik de hoofdrol spelen in het schilderij. Dit kleur blauw heb ik reeds gemengd. En hoe heb ik dit kleur hier verkregen? Wel, ik heb ultramarijn gebruikt, maar als je ziet naar het ultramarijn, dan is de intensiteit van het zuivere blauw veel te intens. Dus wanneer een bepaalde kleur te intens is, dan kan je daar het complementaire kleur bijvoegen. Nu, dit hier is gebrande omber. En gebrande omber is uiteindelijk een heel donker, maar laag intens oranje. Dit wil zeggen dat dit hier het complementaire kleur is van blauw. Het oranje is complementair aan blauw. Dit wil zeggen, als je bij oranje blauw bijvoegt of omgekeerd, dat je dan de intensiteit van een kleur naar beneden haalt. Nu, in dit blauw zie ik hier nog een andere kleur tevoorschijn komen. En het is nogal een onbestemde kleur. Dus wat kan ik daarmee gaan aanvangen? Ik kan hier eens kijken met het kleurwiel welk kleur dit eventueel zou kunnen zijn. En als ik goed kijk, dan zou het oranje of rood-oranje kunnen zijn. Maar dan ook opnieuw heel laag intens. Ondertussen weten we dat dit hier oranje is. Ik zal daar een heel klein beetje wit bijvoegen. En je ziet inderdaad, dit is een soort oranje, maar wel nog heel wat lichter.
Dus ik ga opnieuw de tonaliteit naar beneden halen. Door daar titaan wit te gaan bijvoegen. En dan haal ik de intensiteit naar beneden. Door daar een heel klein beetje blauw toe te voegen. Nu, je kan eventueel dit blauw dezelfde tonale waarde gaan geven. Als het kleur waar het moet worden bijgevoegd. Ik heb ietsje te veel wit bijgevoegd. Dus je moet de tonale waarde gaan corrigeren. Wil je niet dat deze kleur te donker wordt als je het pure ultramarijn bijvoegt. Wanneer je de tonaliteit van het blauw op dezelfde hoogte brengt als de tonaliteit waar de kleur bij moet, dan blijf je dezelfde tonaliteit behouden. Oké, dit gaan we er nog eens bijvoegen. En je ziet inderdaad de intensiteit van dit oranje gaat naar beneden. Dus als ik nu een teststripje neem. En ik hou mijn ogen half toegeknepen. Dan zie ik dat ik op het juiste spoor zit, maar ik denk dat het ietsje te licht is. Dus ik kan nu ofwel nog wat blauw bijvoegen of opnieuw een beetje omber. Kijk, de intensiteit gaat of wordt terug sterker. Dus ik moet daar echt nog een klein beetje blauw opnieuw gaan bijvoegen. En als ik nu mijn ogen half toeknijp en ik kijk dus naar de kleur hier op de foto en de kleur op mijn teststrip, dan wordt daar geen verschil meer in gemerkt. Dus dit is de kleur die we kunnen gebruiken in dit blauw hier. Nu moet ik ook nog dit rood en groen gaan bepalen. Ik heb hier reeds sapgroen op mijn palet. Dus ik ga misschien eerst hier dit groen gaan mengen. Ik heb de indruk dat het donkerste kleur groen ongeveer het sapgroen is, zo uit de tube geknepen.
Maar ik zal nog een klein beetje een blauw bijvoegen, want ik denk dat het nog ietsje donkerder is. Dus deze stengeltjes gaan naar het blauw-groen. Het is niet makkelijk om het te zien, want het is heel fijn. Dit hier zit precies tussen dit blauw en het groen in. Dus ik kan dat, wanneer ik aan het schilderen ben, nog onderling gaan mengen. Maar ik zal hier ook nog wat gebrande omber bijvoegen. Om het nog wat donkerder te maken. Zie je? Nu heb ik hier een hele donkere, of een heel donker groen, dat ik hier wat opzij ga plaatsen. Dus dit zal ik gebruiken voor de donkere deeltjes hier, de donkere stengels. En hier tussen zit een licht groen. Even kijken. Dus opnieuw voeg ik daar titaanwit bij. Dus het gaat die richting uit, maar is natuurlijk veel te intens. Ik kan daar nu wat rood gaan bijvoegen, maar ik heb veel te veel verf genomen. Dus ik ga dit splitsen. Ik voeg daar een tikje rood bij. Voeg daar dus nooit te veel ineens bij. Kijk, nu gaat mijn intensiteit reeds naar beneden. Want rood hier is de complementaire kleur natuurlijk van dit groen. En je ziet, het groen wordt echt wel neutraler. Nu kan ik daar nog wat wit gaan bijvoegen. Ik ben er bijna, maar ik zal hier nog wat oranje bijvoegen, want ik heb de indruk dat het ook naar de oranje kant gaat. Dus ik ga hier nogmaals de tonale waarde gaan corrigeren, vooraleer ik het bij het groen meng. Want als ik hier nu gebrande omber bijvoeg, dan wordt deze kleur opnieuw veel donkerder. Dus dat wil ik niet.
Dus ik voeg daar hele kleine beetjes bij. En als ik dus mijn ogen weer half toekneep, dan zie ik geen verschil meer tussen het kleur op de foto en het kleur op mijn teststip. Dus dit zullen we eveneens gebruiken voor het groen in de achtergrond. Hier heb ik nu nog een deeltje groen over. En ik denk dat ik hier nog een groen tussen deze twee ga mengen. Dus ik voeg daar weer wat wit bij. En we halen opnieuw de intensiteit naar beneden. Nu heb ik een heel laag intens groen dat wat naar de rode kant neigt. Dus ik ga daar opnieuw wat groen moeten bijvoegen. Want ik ben de kleur groen aan het verliezen. Daarom zeg ik altijd niet te veel ineens bijvoegen. Maar ik bezondig mij daar natuurlijk ook aan. Kijk, dit groen zou hier voor dit stengeltje kunnen gaan. Dus ik ga dit ook eventjes opzij plaatsen. Oké. En dan nog de rode voor de bloem. Dus ik neem hier cadmium. En het is cadmiumrood medium. En je zal zien, het is echt wel heel intens rood. Dus we gaan dit ook naar beneden halen. Ik zal er een pietje of ietsie pitsie. Ik denk dat het zo is dat ze het zeggen. Een ietsie pitsie groen bijvoegen, maar niet te veel. Ik zal daar opnieuw wat gebrande omber bijvoegen. Zoals je kunt zien, ik ben echt wel een fan van gebrande omber. Ik vind dit heel nuttig in kleurmengingen.
Nog iets te intens. Nog iets te intens, ja. Dus ik ga daar opnieuw wat groen moeten bijvoegen. Wat gebrande omer terug. En dit zou goed zijn in de donkerste partijen, maar ik zal dat toch nog wat groen bijvoegen. Dus dit zal ik hier houden voor de donkerste partijen van de bloem. Er zitten ook heel lichte delen in en ik zou zelf durven zeggen die neigen naar het oranje. Dus ik begin met geel. En ik probeer wat kleur van de vorige menging bij te voegen. Maar je ziet, het is echt heel intens. Dus als je vergelijkt naar hier, heel erg intens. Ik moet ook de tonaliteit veranderen. Dus ik voeg daar toch heel wat wit bij. Het is dus een hele klus vooraleer je begint te schilderen. Maar eens je de voornaamste kleuren hebt gemengd, dan gaat het schilderen veel makkelijker. Want als je moet beginnen mengen terwijl je schildert, maakt het schilderen alleen maar moeilijker. Dus ik begin hier dichtbij te komen, maar nog wat wit bijvoegen. Als je natuurlijk met acryl werkt, dan kan je niet alle kleuren gaan mengen op voorhand. Alhoewel, ja, dan heb je een Stay Wet palet nodig. Dus voor hier gaat het wel. Misschien enkele tikjes van dit mengsel. Dus ik ga dit eventjes opnieuw in 2 splitsen. En ik zal er een donkerder versie van maken. Ik ga ook wat meer rood bijvoegen. Dus waar was ik? Ja, als je met acryl werkt, dat het dan moeilijker is om je kleuren te gaan mengen op voorhand. Tenzij je een Stay Wet palet hebt. Want eer je begint te schilderen met acryl, dan is dit hier al wat opgedroogd. Dan kan je het niet meer gebruiken. Oké, dus dat is goed voor deze kleur ongeveer. Maar je ziet, ik heb het uiteindelijk een heel gelimiteerd palet, waarmee ik al deze kleuren kan gaan mengen. Dus neem nooit te veel kleur op je palet, anders wordt het heel moeilijk.
En dit hier, dat is hier heel donkerrood, denk ik. Zo gezien het, ofwel is het, ja, ik denk dat dit het groen is. Ik zal nog eens moeten kijken op mijn scherm, op mijn computerscherm, want in deze foto zie ik niet zo heel goed. Maar dan heb ik hier dit gedeelte nog, dus ik wil dit ook wel gaan mengen op voorhand. Dus je ziet opnieuw veel te intens. Dus dat moet echt wel heel fel naar beneden. Op den duur, als je heel veel mengt, weet je wel wat je kan bijvoegen en wat niet. Kijk, hier zit ik tamelijk juist. Hier vermengt het rood zich met dit blauw, dus dat ga ik moeten bewerkstelligen terwijl dat ik aan het schilderen ben. Dus ik ga dit nu niet speciaal gaan mengen. Maar ik zal misschien toch wel een klein beetje de intensiteit nog naar beneden gaan. Maar kijk, ik doe echt niet heel veel in. Heel klein beetje. En er is ook variëteit in, dus er zijn wittere gedeelten, er zijn rodere gedeelten, dus dit ga ik moeten verkrijgen als ik aan het schilderen ben. Dus. Oké, voilà. Dus al de kleuren zijn gemengd. Ik kan, zoals ik eerder zei, die kleuren nog onderling gaan mengen ook. En het is goed mogelijk dat ik opnieuw deze kleuren ga moeten mengen, omdat ik niet genoeg heb. Maar aangezien ik heel weinig van deze kleuren op mijn palet heb, kan ik het heel makkelijk terughalen. Als je natuurlijk met 10 verschillende kleuren werkt, is het moeilijk om dan opnieuw te weten wat je juist in een bepaalde menging gedaan hebt. Oké, we gaan schilderen. Dus in mijn eerste laag heb ik ook geopteerd opnieuw om 5 milliliter water te gebruiken en daarin een 1 milliliter quick drying medium. Dus nu moet ik daar wat andere kleur gaan inbrengen.
Zien. Ik ga eerst nog wat blauw bijvoegen. Want er zitten nog heel veel openingetjes. Nu, ik kan natuurlijk in volgende lagen ook wat bijschilderen, maar ik ga zien. Oké. Ik zal dit misschien ook nog eens sneller zetten, zodanig dat je niet continu moet blijven kijken wanneer ik aan het schilderen ben. Maar wat ik jullie wilde vragen is: hebben jullie graag een versnelling van het schilderproces? Of hebben jullie graag de werkelijke tijd zoals ik nu uiteindelijk bezig ben? Ik vraag me dat soms af. Blijven mensen daarnaar kijken of... Ik denk soms wel, dat is waarschijnlijk wel een beetje saai. Kijken naar iemand die aan het schilderen is. Of zeg je, goh, nee. Eigenlijk vind ik het wel leerrijk om het te zien doen van iemand. Dat is ook een mogelijkheid. Dus ik ben hier nu nog wat amber aan het bijvoegen. Maar ik kan het natuurlijk nog versterken in een volgende laag. Nu zo. Dus nu ga ik hier verder met het rood. En ik probeer dit hier te gaan mengen. Dat is natuurlijk ook een voordeel van olieverf. Nog een beetje mee. Ik zal hier proberen een overgang te maken van rood naar blauw. Het is soms echt niet makkelijk om te praten en te schilderen tegelijkertijd, omdat praten en schilderen twee verschillende delen van de hersenen gebruikt of gebruiken. Als je zelf schildert, probeer niet te praten. Dat is niet ideaal. Je hebt een linker en een rechter hersenhelft. De rechter gebruiken we meest om te tekenen en te schilderen. Dus het is het creatieve deel. En de linkerkant gebruiken we om te spreken. Dus als je schildert en je spreekt, dan krijg je een soort conflict in de hersenen.
En dat is niet opportun. Ik probeer hier toch wat te gaan uitsparen, maar ik wil het ook niet volledig gaan wegschilderen. Nu ga ik overschakelen naar het groen. Dus ik probeer hier wat groen in te werken in het rood. Maar aangezien ik niet à la prima werk, kan ik daar nog heel veel aan veranderen. Dus als je het laat drogen, schrijf dan misschien wel eens op welke kleuren je initieel gebruikt hebt om te gaan mengen. Want als je een poos moet wachten om een tweede laag op te zetten, dan zou het kunnen dat je het dus reeds vergeten bent waarmee je juist gestart bent. Dus dat is wel geen slecht idee om dat te doen. Dus nu ga ik ietsje donkerder hier naar beneden toe.
Wanneer je nog kleur over hebt, dan kan je het bewaren in een doosje in de diepvries. En als je het uithaalt, dan laat je het eerst ontdooien, zodanig dat je niet echt condens krijgt in je verf. Maar ik zal hier nog ietsje aan werken, want dat vind ik nog niet goed. Dit is de achtergrond geworden voor dit schilderij. Wat heb ik nog gedaan? Dat is wat van deze kleur in het blauw ingebracht. En ik heb wat groen in het rood gebracht en wat rood in het groen. Om toch enigszins een eenheid te verkrijgen in de achtergrond. In de volgende video zal ik de bloemen inschilderen. En dan kan ik nog eens herbekijken wat ik ga doen aan de achtergrond. Hopelijk vonden jullie dit interessant en tot volgende week. Dag!